Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier, het kanaal waar ik jou probeer te helpen met keuzestress voor het bierschap. Met deze week New England IPA. Ja, een korte recap misschien van een aflevering van een aantal weken geleden waar we IPA's deden behandelen. IPA, de traditionele IPA, die focust vaak op de bitterheid, die hopkick. Een New England IPA, die focust op tropische toetsen, op zoetigheid, fruitigheid en allerlei exotische smaken die er maar bij kunnen gaan komen. Ik ben heel benieuwd en ik hoop jullie ook. Natuurlijk heb je dus zojuist die bieren voorbij zien komen. En wat je misschien is opgevallen, ja, er staat een supermarkt New England IPA bij. Die staat eigenlijk tussen wat craft bier geweld in. Gaat die zich nou staande houden tussen die andere twee? Geen idee. Wie zal het zeggen? Nou ja, ik dadelijk dan, denk ik. Om maar met die deur in huis te vallen. New England IPA van de Aldi Schultenbrouw. Volgens mij kost het nog geen euro zo'n blikje. Normaal zou je verwachten, er zit hop-extract in. Dat is natuurlijk wat goedkoper om te produceren. Maar als je het blikje zo leest, dan is dat dus niet het geval. Er zit hop en hop-extract in. Nou, ik denk dat dan de balans een beetje doorslaat naar extract in plaats van hop. Dat is natuurlijk een van de duurste ingrediënten voor bier te brouwen. Ja, daarmee kun je dus, als je dus extract gebruikt, die prijs wat drukken. Goed. Deze gaan we dus als eerste even op cameraatje zetten. Hartstikke idee. Die is 4,9%. Lekkere geur die vrijkomt als je blikje openmaakt. We gaan eens inschenken. Ja hoor. Nou, nog een redelijk schuimkraagje dat zich zo vormt. Kijk, ja, dat vind ik mooi bij die New England IPA's. Hè. Toch een beetje dat troebelen. Nog niet zo troebel als een hazy IPA. De naam zegt er al, hazy IPA. Maar waar we het dan echt voor doen, zijn die geuren. Ja, hier ook denk je alweer, wat ruik ik? Heel veel exotisch fruit. Mango. Ja, mango vooral eigenlijk. Cheers. Ja. Een heel klein subtiel bittertje, maar wat toch vooral overheerst is toch dat heerlijke exotische fruit dat erin zit. Die aroma's die ruik je, eigenlijk wat je ruikt, ja dat proef je ook. Dus ja, wat mij betreft voor die prijs doen ze het gewoon fantastisch. Echt waar, goed gedaan Aldi. We gaan door met nummer 2. Dan moet ik even naar de percentages kijken, want altijd van laag naar hoog natuurlijk. Dat is deze van Uiltje, de Juicy Lucy. Juicy Lucy is 5,5%. Gebrouwen natuurlijk in Nederland. Een Nederlandse New England IPA. Altijd wel grappig, hè, die blikjes. Hè. Er staat een heel verhaal op. Volgens mij kun je zelfs een Spotify code scannen. Komt nog een leuk deuntje. Er staat een strip op en zo. Ja, je bent een half uur verder voordat je het blik open hebt. Maar daar gaat het vandaag niet over. Blikje open. Ik ruik weer van alles lekkers. Ja. En wat ik hoor bij het inschenken, is dat hij wat rijker in de koolzuur zit. Qua kleur wel vergelijkbaar met die van de Aldi, moet ik zeggen. Ja, inderdaad. Even ruiken natuurlijk. De aroma's. Toch wel duidelijker aanwezig dan die van de Aldi nog. Nog een heel stuk sterker. Nou, het is een beetje citrus ruik ik wel. Ik ga proeven. Ik kan niet wachten. Merk je het? Ook heel lekker. Hij focust zich volgens mij iets meer op citrus. Waardoor hij toch een iets bitterder karakter heeft dan de vorige.
Misschien ook iets bitterder van karakter als dat je normaal zou verwachten bij New England IPA. Maar wel heel smakelijk ook. Daar is weer weinig mis mee. Oeh, en een lekker tempo erop zit hoor. God. Nou, dan de laatste, kijk. Alleen het blikje ook weer, hè. Kijk hoe mooi. Is mooi toch? Heel mooi blikje. New England IPA Cosmos van Poyala. Zeg ik het goed? Geen idee, je mag me verbeteren hoor. Dan laat even een reactie in de comments achter. Kom uit Estland. Dus dat is wel even weer een andere koek, hè. Estland, daar komt deze dus vandaan. Sommige mensen vragen zich altijd, waarom zit hij zo vaak in zo'n blikje? Nou, dat heeft ermee te maken dat blik eigenlijk gewoon de beste manier is om bier te bewaren. Denk maar na, een vat bier is ook een groot blik. Hè? Er komt weinig zuurstof bij, er komt nagenoeg geen licht bij. Het is helemaal niet zo kwetsbaar als een fles bijvoorbeeld. Ja, en die IPA's die moeten zo vers mogelijk worden, die moeten gedronken worden. Ja, dan kun je hem ook maar op de beste manier bewaren. En dat is dus inderdaad in een blikje. We ploppen hem open. Deze Cosmos. Nog één keer op de camera. Vet blikje. Het is wel gewoon een wikkel. Het is, ja, het zijn eigenlijk altijd wel wikkels, maar nou, laten we niet te ingewikkeld maken. Zo. Hey, dat is ook weer. Ik heb het idee dat deze iets op de camera erbij. Woppa. Kijk, die is inderdaad iets scheler van kleur dan die andere twee. Ik had ook het idee dat ik nog iets meer zoetigheid rook. Wat bedoel ik daarmee? Dat ik meer iets exotisch fruit in de kanten van mango, grapefruit. Ja, wie zal ik zeggen? We gaan proeven joh. Cheerios. Ja, hier is dus die bitterheid helemaal weg. Koolzuur, nauwelijks speelt dat een rol van betekenis. Dit is één bak met fruit, met zoet. Het is ja, haast een glas fruitsap, joh, maar dan met 5,5% alcohol. Ja, dit is ook wel. Ja, als ik denk aan een New England IPA, dan zit deze wel dichtbij. Maar goed, de vraag is natuurlijk: welke komt als winnaar uit deze battle? Zie je zo! Ja, welkom terug bij deze prijsuitreiking van deze New England IPA Battle. En ja, ik heb 3 heerlijke bieren geproefd. En dat is wel gek, want er zijn blikjes bij, ja, die kosten de meerdere euro's per stuk. En ik vind de Aldi, ja, dat krap een euro heeft die gekost. Daar maar om mee de huis en deur te vallen. Deur en huis te vallen. Huis en deur te vallen. Die gaat wel plek nummer 3 krijgen. Puur omdat hij het minst uitgesproken is van ze allemaal. Maar desalniettemin, ja, hij gaat gewoon niet door de gootsteen heen. Dit hebben ze voor dat geld gewoon prima in elkaar gebrouwen. Niks mis mee. Dan gaat naar plek nummer 2 de Juicy Lucy van Uiltje. Juicy Lucy was lekker. Die bitterheid vind ik eigenlijk best wel lekker. Maar als ik puur naar de New England stijl kijk in deze battle, dan gaat Poyala. Doe me even verbeteren als ik het verkeerd uitspreek. Ik had iets meer research naar de uitspraak moeten doen. Maar ja, goed. Ik maak deze ook even tussen de soep en de aardappelen door. Wat mij betreft de winnaar van de test, de Cosmos van Poyala. Plek nummer 1. Dat was het weer voor deze week. Dankjewel weer voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog. Deel de video. Abonneer je vooral. Daar ben ik heel erg mee geholpen. Ik ben er heel blij mee. En dan zie ik jou heel graag volgende week. Doei doei. Fijn weekend.